Welkom, ook namens mij, u allen. We gaan vandaag spreken over de toekomst van het betalingsverkeer. Maar u weet natuurlijk dat als je wil nadenken over de toekomst, dat het ook goed is om even na te denken over waar komen we eigenlijk vandaan. En om daar toch een breder perspectief te nemen, en ik denk dat dat ook een beetje past bij mijn organisatie, dacht ik, laten we eens beginnen met 200 jaar geleden. We gaan het ruim opvatten vandaag, maar ik ga me toch aan de tijd houden. 200 jaar geleden, 25 maart 1814, bijna precies op de dag af, 200 jaar geleden. De dag dat koning Willem I het oprichtingsdocument tekende van de Nederlandse Bank. En hij wilde daar toen twee zaken mee regelen. Ten eerste moest er een degelijke en betrouwbare kredietverlener zijn. Die door de Franse bezetting zwaar geschade economie weer op de been kon helpen. En op de tweede plaats leek het hem op zichzelf een goed idee als iedereen in zijn koninkrijk met hetzelfde geld zou betalen. En dat was overigens wel even wennen voor zijn onderdanen. Overigens, dan moet ik u toch ook vertellen hoe modern 200 jaar geleden eigenlijk al was. Want als je in de Nederlandse Bank in een van de zalen die wij gebruiken om als directie met elkaar te overleggen. Daar hangt aan de muur die oorkonde van, of dat statuten van 200 jaar geleden. En daar staat dan een frase die ik heel mooi vind en ik dacht die wil ik toch even tegen u zeggen. Daar staat in dat hij deze doelstellingen die ik zo even noemde najaagt in een verbond, zegt hij dan, in een verbond van goede trouw en eerlijkheid, vlijt en volharding. En dat klinkt een beetje 19e eeuws, maar als je er toch even over nadenkt, een verbond van goede trouw en eerlijkheid, vlijt en volharding, dan is dat eigenlijk iets waarvan ik denk dat dat ook vandaag nog helemaal precies past. Hoe dan ook, die koning dacht, wij willen één soort munt in Nederland. Dat was voor die onderdanen, zoals ik zei, nog wel even wennen. Vooral ook omdat de bank begon, de Nederlandse bank, met de uitgifte van bankbiljetten. En dat waren in de ogen van de gemiddelde 19e eeuwer velletjes papier waar je toch eigenlijk geen enkele waarde aan zou kunnen hechten. En zo gauw als je die in handen had, dan zou je toch zo snel mogelijk naar een bank moeten hollen om dat om te zetten in klinkende munt. En het zou dan ook tot 1860 duren totdat bankbiljetten een daadwerkelijke serieus onderdeel waren van het betalingsverkeer. En nu, ik ga Ineke geruststellen, die schrok al met die 200 jaar, toch even terug naar vandaag. Want ook nu zijn wij weer in een periode van overgang. Net als we destijds van Hollandse en Friese en Utrechtse munten overgingen naar één Nederlandse munt, zo gaan we nu gaan nationale betaalsystemen over naar de Single European Payments Area. De Single Euro Payments Area. En net als toen is het van groot belang dat we vertrouwen in de nieuwe situatie opbouwen. En daar ligt in mijn ogen een taak voor de Nederlandse Bank. Niet om in ons eentje voor de troepen uit eigen wegen in te slaan. Dat lijkt me niet effectief. Maar wel om voorloper te zijn in samenwerking met de andere eurolanden. We willen het voortouw nemen, maar tegelijk andere landen meenemen. En daarvoor is het nodig dat we een helder doel voor ogen hebben. Wat willen we bereiken met die ene geïntegreerde Europese betaalmarkt? En ik onderscheid daarin vier aspecten. En ik ga het zo vaak zeggen dat jullie dat aan het eind van deze speech kunnen dromen. Vier aspecten. Binnen de eurozone moet je overal kunnen betalen. Moet je altijd kunnen betalen en ontvangen. Moet je op de modernste manier kunnen betalen. En moet je veilig kunnen betalen. Overal betalen. SEPA moet het voor consumenten en bedrijven mogelijk maken om overal in de eurolanden niet alleen in cash, maar ook elektronisch te betalen. Niet alleen op afstand, met overschrijvingen en in kasso's, maar ook bij elke toonbank en terminal in ieder land. En natuurlijk zijn we hier al een heel eind op weg, maar we zijn er nog niet helemaal. Iets wat ik bijvoorbeeld zelf heel erg teleurstellend vind en is wat met een lelijke term, maar helaas wel een terechte term, IBAN-discriminatie wordt genoemd. En één van die voordelen van IBAN was nou juist dat het niet meer uitmaakt vanuit welk land je opereert. Consumenten zouden aan één rekening in één land genoeg moeten hebben. Ook als ze in meer dan één land te betalen hebben. Denk aan het spreekwoordelijke huisje in Frankrijk.
En dat betekent dus dat bedrijven en organisaties te maken kunnen hebben met klanten met een buitenlandse IBAN. En daar gaat het nog wel eens fout. Want soms worden buitenlandse IBAN-nummers gewoonweg geweigerd. En deze IBAN-discriminatie is weliswaar verboden volgens de CEPA-verordening. En hier is de Europese Commissie is er vandaag. Maar het komt desondanks voor. En de Nederlandse Bank pakt dit op. En we hebben hierover gesproken in het maatschappelijk overleg betalingsverkeer door de oprichting van een meldpunt IBAN-discriminatie. Dat is het begin, want je denkt van zou dat nou helpen, zo'n meldpunt? Maar dat is het begin van het adresseren van dit probleem. Want we willen toch eerst weten van hoe groot is dit en hoe vaak gebeurt het. Maar we hebben concrete voorbeelden. En banken kunnen ook helpen door hun klanten te wijzen op het verbod van IBAN-discriminatie. En ook de Europese Commissie zal hier een rol spelen. Er zijn nog wel wat andere losse eindjes. Vooral ten aanzien van de Europese incasso. Zo is het wachten op een goede oplossing voor elektronische machtigingen. En ik roep marktpartijen op die nu snel te realiseren. Er is vraag in de markt. De gekozen oplossing moet dan natuurlijk wel zoveel mogelijk Europees bruikbaar zijn. Een ander proces dat te traag verloopt is de totstandbrenging van incasso-oplossingen zonder stornorecht. Denk in Nederland aan de kansspelen. Daar is behoefte aan voor specifieke situaties. En wij zullen ons ervoor blijven inzetten om dit mogelijk te maken. Meer dan een los eindje is CEPA voor cards. CEPA voor pinbetalingen. Nu incasso's en overschrijvingen goeddeels geregeld zijn, moeten marktpartijen daar weer snel en vooral doeltreffender mee aan de slag. Any card at any terminal is het ooit vastgestelde, maar nog niet bereikte doel. In heel Europa moet je met elke kaart bij elke terminal kunnen betalen. En dit is de beste situatie voor consument en winkelier. Er moet in Europa een verdere standaardisatieslag worden gemaakt om dit te bereiken. Modern betalen. Maar CEPA moet niet stoppen bij overal elektronisch kunnen betalen. Dat is immers voor een groot deel al gerealiseerd. Het gaat er ook om dat CEPA binnen Europa nieuwe innovatieve betaalmethoden bevordert. Doordat CEPA zorgt voor uniformering van de betaalmarkt, wordt het gemakkelijker voor bedrijven om grensoverschrijdend te werken. Dit stimuleert de concurrentie tussen aanbieders van betaaldiensten. En dat zal er niet alleen voor zorgen voor lagere kosten, maar ook voor meer innovaties. De twee G's, zoals we even hebben genoemd of hebben gehoord. En vaak spelen die vernieuwingen zich nu nog af op nationaal niveau. Maar nu de grenzen verder vervagen, kunnen deze ontwikkelingen ook op Europees niveau een vlucht nemen. En een voorbeeld is contactloos en mobiel betalen. Nederland is op dat gebied in Europa geen pionier, maar de eerste stappen zijn gezet. En ook bij de invoering van CEPA en bij de invoering van de EMV-chip lagen wij ook in het begin niet voor, maar hebben toen vervolgens toch op de goede manier zoals wij dat in Nederland doen, namelijk door goede samenwerking in het betalingsverkeer belangrijke eindspurts, zijn we toch altijd alweer als een van de snelste geëindigd. En misschien gaat dat met mobiel betalen ook zo, althans ik hoop dat. Want het gaat hier om innovaties die betalen zowel efficiënter maken als makkelijker. Voor zowel de gebruiker als de aanbieder. Contactloos en mobiel betalen is maar een voorbeeld, maar er is nog veel meer innovatie aan de horizon. Anderen zullen op deze conferentie, we hoorden het zo even al, hier uitgebreid op ingaan. Altijd betalen. Ik kom bij mijn derde punt. We willen in Europa overal kunnen betalen op moderne manieren, maar ook op ieder uur van de dag. En met betalen bedoel ik in dit geval ook ontvangen en het geld weer voor nieuwe betalingen kunnen gebruiken. Er is veel discussie op dit moment over sneller verwerken van betalingen. Eind april klaagden Nederlandse winkeliers, net als overigens voorgaande jaren, dat zij vanwege het paasweekend langer op hun geld moesten wachten. Of zoals de voorzitter van Detailhandel Nederland het zei, winkels zijn tegenwoordig bijna altijd open, maar banken zijn van de 365 dagen 110 dagen gesloten. Zijn woorden. De Nederlandse Bank is voorstander van interbankaire settlement op alle kalenderdagen, meerdere keren per dag, tot in de avond. Zo kunnen winkeliers en consumenten een gestort bedrag veel sneller op de rekening zien verschijnen.
Maar u weet het, er liggen natuurlijk struikelblokken op deze weg. Het centrale banksysteem, Target 2, waarin de banken settelen, is in het weekend en in de avond gesloten. En tot dusver is er in andere eurolanden geen behoefte, of althans duidelijk minder behoefte dan in Nederland, om dit te veranderen. En wij bij de Nederlandse Bank zijn bereid te bezien of hier voorlopig een tijdelijke oplossing voor kan worden gevonden. Maar sneller betalen, uiteindelijk real-time, zal alleen volledig werken als dit op Europees niveau gebeurt. En dat is dan ook mijn devies. Wij willen het voortouw nemen, maar zullen ook de andere eurolanden moeten meenemen. We zijn ons ervan bewust dat een betalingsverkeer van 24 uur per dag en 7 dagen per week flinke aanpassingen vereist bij banken en betalingsverkeerverwerkers in Nederland en in de rest van Europa. De consument denkt misschien dat dit een kwestie is van 1 druk op de knop. Maar de werkelijkheid is dat dit veel investeringen vergt van ons allemaal. Maar dit, en dit is mijn boodschap hier, is geen reden om geen stappen te zetten. Het is een goede reden voor een stapsgewijze aanpak. Veilig betalen. En als u heeft meegeteld, dan ziet u dat zo langzamerhand het eind in zicht is. Dames en heren, ik kom tot mijn vierde punt. Veiligheid. We willen in Europa niet alleen overal, altijd en modern kunnen betalen, maar ook veilig. Want naast alle voordelen van de internationalisering van het betalingsverkeer zijn er natuurlijk ook risico's. Niet alleen ambitieuze ondernemers, maar ook slimme fraudeurs en criminelen zien de voordelen van een grote en efficiënte markt. En niet alleen de betaalmarkt is Europees geworden, maar ook de risico's zijn nu grensoverschrijdend. En juist als het om veiligheid gaat, is een aanpak op Europees niveau absolute noodzaak. En wel in samenwerking tussen alle partners, marktpartijen en overheden. Dus als het om betalingsverkeer in de toekomst gaat, wil DNB zowel voorloper zijn en werken aan gezamenlijke Europese oplossingen. We willen vooruit, maar we willen de Europese betaalmarkt niet laten versnipperen. En daarom zou ik zo graag zien dat instellingen, bedrijven en overheden hun Europees bewustzijn verder ontwikkelen. Een afwachtende en zelfs afwijzende houding is echt niet in iemands belang. Er is behoefte aan een gemeenschappelijke, grensoverschrijdende denkrichting. 1 taal die alle deelnemers aan het Europese betalingsverkeer spreken. En daarom wil ik vanuit DNB op deze plaats een oproep doen aan alle stakeholders binnen het betalingsverkeer. Een oproep om op het terrein van het betalingsverkeer Europeeser te denken. En meer grensoverschrijdend te overleggen en informatie uit te wisselen. En die oproep richt ik aan alle betrokkenen. Aan banken en andere financiële instellingen, aan belangenorganisaties en bij alle stakeholders verbonden en deelnemend aan het maatschappelijk overleg betalingsverkeer. 1 uniforme Europese betaalmarkt komt ons allemaal ten goede. We hebben al een gezamenlijke inspanning geleverd om de CEPA-migratie te laten slagen. En nu is de tijd gekomen om daarvan de vruchten te plukken. Vruchten die alleen goed kunnen rijpen als iedereen bereid is een verdere bijdrage te leveren aan de efficiëntie, veiligheid en toegankelijkheid van CEPA. Met als uitgangspunt niet hoe houd ik de Nederlandse efficiëntie vast, maar hoe gaan wij op Europees niveau de zaken regelen. Als we dat willen bereiken, zijn er 2 dingen nodig. In de eerste plaats een goede governance van CEPA. En daar zal de EU Retail Payments Board een belangrijke rol spelen. Deze ERPB, de EU Retail Payments Board, ik vind het altijd moeilijk, maar ik zeg altijd maar de Europese MOP, of maatschappelijk overleg betalingsverkeer, is opgericht om de integratie en verdere ontwikkeling van de eurobetaalmarkt te bevorderen. En denk hierbij aan ontwikkelingen en onderwerpen als e-mandates, die ik eerder al noemde, en verdere innovaties. De EU Retail Payments Board bestaat uit Europese koepels van gebruikers en aanbieders en moet bijdragen tot de verschuiving van het nationaal perspectief naar een Europese invalshoek. Afgelopen maand zijn we voor het eerst bij elkaar gekomen. Het zal niet altijd even gemakkelijk zijn, maar het is cruciaal dat wij ons met z'n allen realiseren dat oplossingen die we tot nu toe zochten in een nationale context in toenemende mate zullen moeten worden gezocht in die context in Europa. En daarom is het ook van belang dat er een goede uitwisseling van informatie zal zijn tussen nationale en Europese betaalgemeenschappen. En zo kunnen we dan vraag en aanbod op de Europese betaalmarkt op elkaar afstemmen.
Op dit moment laat de uitwisseling tussen nationale koepels en hun Europese counterparts nog te wensen over. En dat terwijl goede communicatie echt de voorwaarde is om de integratie, de vliegende start te geven die nodig is. En ook hier zeg ik weer, uw hulp is hard nodig. Vanuit de verschillende nationale koepels, die ook weer op een Europees niveau als koepel zijn georganiseerd, is het cruciaal dat we op een goede manier binnen de nieuwe board samenwerken. Dames en heren, aan het begin van mijn verhaal keek ik 200 jaar terug. Een nationale bank, één munt in het hele land, de introductie van biljetten. En ik ben ontzettend benieuwd hoe Europeanen er over 200 jaar, dus in 2214, zullen terugkijken op deze tijd. En ik hoop natuurlijk, en ik kan niet helemaal uitsluiten dat het kans bestaat, dat zij zich deze overal altijd modern en veilig speech zullen herinneren als een absoluut cruciaal historisch omslagpunt. Maar ik durf ook weer niet helemaal uit te sluiten dat ze met enige meewarigheid naar ons zullen kijken. Een beetje zoals wij misschien kijken naar 200 jaar geleden. Dat ze daar ons zullen kijken en zullen zeggen, goh, die mensen daar in 2014 die hadden nog telefoons nodig en pasjes om mee te betalen. Wat een gedoe. Wij 200 jaar later, kijken gewoon in een lens of we denken alleen maar aan betalen en dan is er al betaald. Maar hoe dan ook, speculeren vanaf dit punt en dit katheder is ingewikkeld en zeker zo lang vooruit. Het heeft denk ik ook niet zo vreselijk zin om 200 jaar vooruit te proberen te kijken. Het is al moeilijk genoeg om 10 jaar vooruit te kijken. Maar als we ons dan tot die 10 jaar beperken, dan zeg ik, zonder een uniforme Europese betaalgemeenschap zal er minder voorspoed en minder economische groei zijn. Wat we dus nodig hebben is één vorm van betalingsverkeer die overal werkt, altijd werkt, modern werkt en veilig werkt. Laten we ons daar de komende jaren gezamenlijk voor inzetten. Dank u wel. Ja, dank u wel. Prachtig. Het zou dan helpen om die ene pagina uit de speech, waarbij je die vier woorden, die begrippen als eerste neerzet, overal, altijd, modern, veilig, in te lijsten, in een mooie lijst, zodat hij in ieder geval ergens in het archief van DNB komt te staan. Wellicht dat hij dan over 200 jaar in een kamer hangt en dat een opvolger van jou daarnaar kijkt en denkt, dat zijn de steken. Kijk, als je hem in je laadje legt, dan weet je zeker dat hij niet ergens in een vergaderzaal komt. Het is een ontzettend goed idee, maar als je het eenmaal in het archief van de Nederlandse Bank, dan komt het er nooit meer uit. In Amsterdam zijn alle musea weer geopend. Ja. Wellicht dat daar een plekje is. Misschien kunnen we het een soort lichtbak op de voorgevel doen. Dat lijkt me beter. Wel één inhoudelijke vraag. Ja. Ik kan mij voorstellen dat die vier begrippen, prachtig, dat daar een nadrukkelijk spanningsveld tussen bestaat. En zeker het spanningsveld tussen overal altijd en veilig. Of het spanningsveld tussen heel modern en veilig. En ik kan me dus ook voorstellen dat die gesprekken met al die stakeholders en in dat Europese overleg daarover gaan. Want iedereen wil dit wel, maar het gaat er uiteindelijk om, kun je het veilig houden als je wel moderniseert? Klopt dat? Ja, ik denk dat je helemaal gelijk hebt. Het is dat is dus kunst. En wat we volgens mij hebben geleerd is dat niet meer kan vanaf een katheder of vanaf een ivoren toren om maar te bepalen hoe dit moet en hoe je tussen die verschillen is nog meer. Want ik heb niet zoveel van kosten gehad, maar het is allemaal niet gratis. En daar moet je dus op een verstandige manier mee omgaan. In Nederland hebben we daar een lange traditie in. Doordat in dat maatschappelijk overleg betalingsverkeer te doen, waar dus alle stakeholders aan tafel zitten. In andere Europese landen hebben die traditie ook wat minder? Minder. Het is wel zo dat ze gedwongen zijn geworden in heel veel verschillende landen vanwege de invoering van CEPA. Om daar nu ook naar samenwerkingsverbanden toe te gaan. En nou, dat is dus op nationaal niveau en dat is dus nu ook op Europees niveau geregeld. Ja. En daar zal tussen deze verschillende, allemaal belangrijke aspecten op een verstandige manier een balans gevonden moeten worden. Ja, dat kan ik me dus voorstellen. En ik kan me dus ook voorstellen dat het niet vooroplopen van andere landen, een stukje protectionisme, dat dat ook met die veiligheid te maken heeft. En dat dat argument dan heel vaak ter bedde wordt gebracht. We willen nog niet veranderen. Misschien omdat we er geen zin in hebben. Veranderen is moeilijk, lastig, doet pijn. Want de veiligheid is in het geding. Nou, dat weet ik niet. Ik denk dat eigenlijk dat je dit verhaal, zoals ik het heb gehouden, misschien in andere talen, maar in heel veel Europese landen zou kunnen houden. En dat veel mensen zich hierin zouden herkennen. Maar het is ingewikkeld. Het is, de betalingsverkeer is een ketenindustrie. Nou, er zitten allerlei experts die dat nog veel beter weten dan ik. En daar kan je niet zomaar dingen in veranderen. Ja. Dus je moet dat stapsgewijs doen. Maar dat lukt alleen maar als je wel weet waar je met die stappen heen wil. Oké, nog één laatste vraag over de rol van DNB. Want je hebt namelijk in mijn oren, maar ik ben maar een leek, enige tegenstrijdigheid geuit. Namelijk aan het begin zei je, we willen niet op de troepen vooruitlopen en we willen meebewegen en meelopen en langzaam vooruitkomen met elkaar.
En halverwege zei je, de DNB wil wel verder als het bijvoorbeeld gaat over betalingen in het weekend, maar de rest wil niet. Ja. Wat is nou jullie rol? Gaan jullie toch een beetje Europa vooruit trekken omdat wij in Nederland hier een goede traditie op hebben? Of gaan jullie een beetje in het midden meekabbelen? Meekabbelen, dat doen we niet meer. Maar ik ben blij dat je me dit nog vraagt, want dan kan ik dat nog één keer goed uitleggen. Kijk, wat wij willen is een aantal dingen veranderen. Maar wat we niet willen is dat in ons eentje doen en ver voor de troepen uit dingen hier in Nederland regelen die uiteindelijk Europees niet goed werken. Okay. Dus wat we willen proberen is met elkaar na te denken over waar willen we heen. Daar onze Europese stakeholders bij te betrekken. Middels bijvoorbeeld interventies in die board die ik noemde. Wetende dat dat lang duurt, kijken of we daarop vooruitlopend in Nederland bepaalde stappen kunnen zetten die de doelen die wij beogen voor een deel dichterbij brengen, zonder dat we dat doen op een manier die maakt dat dat weggegooid geld is. Ja, maar als ik Franse, Italiaanse, van mijn part Litouwse bankiers vraag hoe is de rol van DNB in dit overleg, zeggen ze dan, ja, dat zijn de aanjagers, of zeggen ze dan, nou, die komen op een gegeven moment ook met hun mening? Aanjagers. Oké, dankjewel. Frank Jansen, dankjewel. Met applaus. Ja. APPLAUS